En met wie bent u het meest blij dat hij weg is? Nou, eigenlijk met alles. Dat is een glaap, Johannes. Dit is allemaal drie keer niks. We moeten een hele nieuwe regering hebben, rechts. Nieuws. Ja, Wiebren, je bent eigenlijk nog de enige die over is, hè? Tenminste, een van de weinigen. Nou, er zijn er nog maar 20 weg. Wat vind je ervan? We hebben even een bord gemaakt. Ja, dat is misschien maf, maar ik ben daar best goed in. Zal ik hem op? Ja, is goed. Hou jij hem lekker vast. We hebben Leijten, Simons, Azarkan, Schouten. Hoe heet hij ook alweer? Oh ja, Hoekstra. Peter Quint, vriend van de show. Mark Rutte en Kaag. Nou ja, Nicky Pauw-Verweij is ook nog weg. Ook jammer. Sylvana is natuurlijk een prachtige vrouw. Ja, ik vind het jammer dat ze weggaat. Farid heeft ook altijd ontzettend goede bijdragers. Dus ja, dat is ook jammer. Ja, kijk, Mark Rutte moest gewoon weg. Dat was gewoon afgelopen. Hey, mevrouw, ik heb hier een bord gemaakt. Wat vindt u ervan? Helemaal drie keer niks. Nou, dat zijn allemaal mensen die ik niet mag. Nee, wie mag u het minst van dit bord? Wie is dit, Rutte of Azarkan? Azarkan. Wat vindt u van mijn bord? Mooi wel, ja. Wat valt u op aan dit bord? Nou, dat ze allemaal ermee ophouden. Ja. Dat is toch verschrikkelijk. Bent u daar kwaad over? Ja, super. Ja. Ik ben ook zo blij dat het geval is en dat alles weg is. Van weg. Ja. Prima. Nieuwe mensen opgerold. Nou, Timmermans die zat er gelukkig niet op, want die moet er ook niet bij. Nee? Nee. Maar die wordt wel de nieuwe lijsttrekker van PvdA en GroenLinks. Dat moet hij weten, maar niet, niet bij mij. Geen Polonaise nieuw lijst. Geen Polonaise, nee hoor, echt niet. Dat die weggaat vind ik prima. We hebben het even over Rutte. Ja, waarom vindt u dat prima? Nou, die man heeft niks gepresteerd. Die heeft hem beloofd alles vooruitgeschoven. Ja. En maar lachen. En maar lachen, ja. We moeten een hele nieuwe regering hebben, rechts. Rechtse mensen? Ja, we hebben een veel te slap beleid hier in Nederland. Ja, het is makkelijk om de wachtgeldpak nu te pakken. Ideale gelegenheid. Maar dat is maximaal 4 jaar wachtgeld, geloof ik. Dus ja, waarom zou je... Ja, wie zal lachen de derde? Dat is Mark Rutte. Ja, dat bedoel ik. Wie ga je het minst missen? Ik denk iedereen die bij D66 weggaat, dat is een opsteker voor het land. Sylvana Simons? Sylvana Simons, ja. Dat heb ik altijd al vreemd gevonden. Dat je alleen op, nooit op inhoud. Dat is altijd op kleur. En altijd op racisme. En altijd op, ja, dat vind ik altijd. Zeker in Amsterdam. Waar ze toch vandaan komt. U bent geen racist? Ik niet hoor, voor mij is iedereen gelijk. En met wie bent u het meest blij dat hij weg is? Nou, eigenlijk met alles. Dat is een glaap, Johannes. Dit is allemaal drie keer niks. Nee. Geen beloftes en niks doen. Er komt nu een hele nieuwe lichting aan. Daar zit jij dan alsnog ook wel bij. Hè? Jij blijft wel als een van de weinigen nog zitten. Denk je dat er ook echt iets gaat veranderen nu deze gezichtjes weg zijn? En je houdt ook het bord zo mooi vast. Nee, er gaat denk ik helemaal niets veranderen. Kijk, als de kiezer hetzelfde kiest, dan verandert er niets. Dus... Ja, ik denk dat er maar één optie is. En dat is? Belang van Nederland stemmen. Ding, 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 ding. Laten we gewoon eens een beetje terugschakelen naar een soort normaal bestaan... waarin als jij werkt en jij doet het goed... dat je gewoon veel verdient en beloning krijgt... en dat mensen die niks doen ook gewoon niks krijgen. Ja. Make the Netherlands great again. Nou ja, bijvoorbeeld. Vindt u het wel een mooi bord trouwens? Ik heb er best mijn best op gedaan. Nou, ik wil het niet boven mijn graf hebben. Hallo, nog geen subscriber? Wel even doen, hè? Mag ik al stoppen met wijzen? Hier moet je subscriben. Moet hij meer omhoog?